volledig via de Stichting Beeldse Belang. Ons 25 jaar bestaan. Ik sta hier namens mijn mede-bestuursleden van Stichting Beeldse Belang. Dat ben Marijke Tama, Jacob van Riek, Olle Vlaskamp en Tjerk de Jager. Mijn naam is Johannes Evans en ik mag je vandaag even het programma doen loodsen. Ik denk zelf dat het een heel leuk programma is. Ik heb wel even nodig, want we moesten wat creatief worden. Want het is al het derde feestje wat we houden, de 5 jaar 10. We zijn ooit begonnen met de opening van de Beeldse Bank, de heropening van de Beeldse Bank, werd wij toen een kantoor kregen. Toen hebben we een boek gepubliceerd over de Beeldse Bank. Ja, en dit is dan het derde feestje in de 5 jaar 10. Tijdens deze bijeenkomst willen we het op een luchtige manier hebben over leefbaarheid. Dat is toch waar wij voor staan, de leefbaarheid van het oude beeld, het oude werkgebied van de Beeldse Bank. En daarvoor zullen wij zelf heel veel mensen aan het woord komen, maar we hebben ook nog wat ervaringsdeskundigen met de academie vlogen, die dat ons vertellen kunnen van hoe je ook tegen omgaan kunt. Want het is natuurlijk niet alleen het behouden van dingen, maar het is ook het ontwikkelen van nieuwe dingen. Passion en de tijdgeest. Nou, deze man, en die komen straks aan het woord, die weten daar heel veel van en die hebben heel veel ervaring erin. En ik ben ervan overtuigd dat die ons wat nieuwe, frisse ideeën meegeven kunnen. Maar eerst wil ik graag het woord geven aan onze voorzitter, Olle Vlaskamp, zoals de al eerder zei. Die zullen we even meenemen over wat het Stichting Beeldse Belang is, wat we denken dat we nou doen en wat we misschien nog doen. Ik ben trouwens heel blij dat hij hier is, want hij stond Gustav nog in Spanje op een vliegveld. En toen vreesden wij even dat hij bij de verkeerde touroperator zat. Dat viel nog wel mee. En gelukkig heeft hij. Zo ik het niet voor je ik beeld, ik ben een inkoopbeeld, het hele verhaal is een beetje ingewikkeld, dus ik doe het maar in Nederland. In ieder geval ja, vast. Ja, pitje. Oké. Geachte aanwezigen, van harte welkom hier vandaag voor de feestelijke bijeenkomst, het 25-jarige jubileum en de opening. De heropening eigenlijk van ons nieuwe pand hier vlakbij aan de Van Harenstraat 3. We zien hier veel vrienden en vriendinnen, veel belangstellenden, kennissen, relaties van de stichting. Dus kortom, het is een heel goed gezelschap vandaag. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Een bijzonder hartelijk welkom aan een aantal mensen die vanmiddag ook nog een rol zullen spelen in het programma. In de eerste plaats met Israël de gebroeders Anker. Tolsma natuurlijk, heel erg hartelijk welkom. Ik heb ook hier wethouder Jan Dijkstra voorbij zien komen van de gemeente Waterpoort. En in het bijzonder ook welkom aan de vertegenwoordigers van verschillende verenigingen van plaatselijk belang en van dorps- en van streekbelang hier op het beeld van de dorpen. Fijn dat jullie hier allemaal ook aanwezig zijn. Wat een rijkdom eigenlijk, dat we hier met zoveel zijn. En dat geeft ook maar eens te meer aan dat het opkomen voor Beeldse Belang dat nog steeds erg levend is. Sterker nog, wij denken dat het misschien nog wel meer leeft nu de gemeente, de oude gemeente Beeld, is opgehouden te bestaan. Ik ga een paar woorden voor u aan u richten. Ik heb ook opdracht gekregen dat ik het niet te lang mag maken. Dat zal nog een uitdaging worden, maar we doen ons best. Lang geleden, het was eind 1993, begin 1994, kwamen de bestuurders van de voormalige Beeldse Bank en de directie toen nog van inmiddels ook de voormalige Frieslandbank bijeen. Uit Leeuwarden kwamen Douwe Keizer, Aage Hoffinga, Jan Kersbergen en de jurist van de bank N.E. Wijfels. Jan Kersbergen zult u zeggen, waar kennen ze die ook alweer van? Hij zit hier ook. Jan heeft heel veel functies gehad. Maar Jan is nu in elk geval, dacht ik, nog Jan voorzitter van Stichting Orde Friese Kerken. En laat dan nou ook net eigenaar zijn van deze prachtige kerk. Van de zijde van het bestuur van de Beeldse Bank, dat was nog een heel gezelschap. Maar die stond onder aanvoering van de voorzitter destijds, Lotte Lodewijk.
En ook van het bestuur hier aanwezig de heer Jan Jensma. Beide besturen gingen in gesprek over het aangaan van een fusie. Wildse Bank was te klein geworden om zelfstandig te bestaan. En er waren uit Amsterdam wat berichten gekomen dat dat afgelopen moest zijn. En dat er aansluiting gezocht moest worden met de wat grotere, ook nog steeds kleine, maar de wat grotere Frieslandbank in Leeuwarden. Er is een heel verhaal over opgeschreven. Dat hebben we opgeschreven in een prachtige boek. De Wildse Bank, het eigenaardige vertrouwen. Bij velen van u bekend. Maar dat boek dat, laat een breed voren zien wat er tijdens de bespreking zoal is gebeurd. En ook uiteindelijk een beschrijving van hoe het is afgelopen. Hoewel we dat natuurlijk allemaal weten, dan uiteindelijk is de fusie er gewoon gekomen. Met die fusie, dat is eigenlijk de inleiding naar het ontstaan van Stichting Wildse Belangen. Met die fusie verdween ook het eigen vermogen van Wildse Bank. En dat eigen vermogen, dat genereert ieder jaar een mooi rendement. En met dat rendement had de Wildse Bank besloten, werd ieder jaar zeg maar de goede initiatieven op het beeld, werden daarmee financieel ondersteund. Toen die fusie er kwam, verdween ook het vermogen naar Leeuwarden. En was het risico natuurlijk dat ook dat rendement niet meer kon worden ingezet voor de regio hier op het beeld. Het toenmalige bestuur heeft zich sterk gemaakt om ervoor te zorgen dat er ook na de fusie nog middelen beschikbaar zouden zijn voor goede doelen, om het zo maar te benoemen. En dat kwam misschien wel de mensen uit Leeuwarden een beetje rauw op de maag, hadden ze misschien niet verwacht. Want het bestuur was dan nogal hardnekkig in dat het voor elkaar zou komen. En uiteindelijk is na ampele afweging door de directie in Leeuwarden is besluit genomen om dat toch maar toe te kennen. En dat was natuurlijk een belangrijk gegeven, want daarmee stond in feite ook het belang en het feit dat er veel financiële middelen richting allerhande instanties en initiatiefnemers op het beeld ging, bleef intact. De afspraken rond die spoelterovereenkomst, die zijn vastgelegd in een heusovereenkomst, die getekend werd door beide besturen. En de uitvoerder van dat geheel werd Stichting Wildse Belangen. Dat is eigenlijk de aanleiding voor het ontstaan van Stichting Wildse Belangen. Het opgaan, dank. Het opgaan van de kleine Wildse Bank in de wat grotere Frieslandbank. Ja, en dat was dus in feite het begin. Het bestuur van de nieuwe stichting die opgericht werd, Stichting Wildse Belangen, bestond weer uit het oude bestuur van de Wildse Bank met als voorzitter Dolle Lodewijk. Nou, in de jaren daarna werd uitvoering gegeven aan die sponsoorovereenkomst. Er gebeurde eigenlijk verder niet heel veel, behalve omdat ieder jaar een bedrag naar Leeuwarden kwam. En dat bedrag ook werd verdeeld in de verschillende initiatieven hier op het beeld. En voor de rest gebeurde er eigenlijk niet zoveel. Het bestuur wist het, maar voor de rest niet. Wat ook niet veranderde was het doel. Het doel van Stichting Wildse Belangen, dat is het behartigen van de materiële en de immateriële belangen van de gezamenlijke inwoners van het beeld door het doen van financiële ondersteuning van instanties en evenementen die bijdragen aan die belangen van de gezamenlijke inwoners. En een tweede lid in die doelstelling is dat het bestuur ook allerhande handelingen in de ruimste zin van het woord mag ondernemen om de eerste doelstelling ook tot stand te brengen. Nou is dat op zich een vrij abstracte doelstelling. En de stichting heeft dan ook gemeend om daar iets meer concrete handvatten aan te geven. En het is tegenwoordig ook zo dat bij de beoordeling van nieuwe aanvragen met name wordt gekeken naar leefbaarheidsaspecten. Denk aan voorzieningenniveau, aan welzijnsaspecten, denk aan cultuur, verenigingsleven, etc. Er wordt ook gekeken naar economische aspecten. Als er dus een initiatief is in het leven werkgelegenheid op, dan vinden we dat natuurlijk een uitstekend idee. De koopkracht is ook zo'n onderdeel ervan. Voldoet het niet aan die voorwaarden, maar is het wel een heel bijzonder initiatief, dan willen we dat ook graag ondersteunen en we kijken naar de kring van de begunstigden.
Dat is eigenlijk altijd zo gebleven en zo werkt het nog steeds. En toen werd het 2012. In 2012, dat was toch wel een jaar met grote gevolgen voor de stichting. In 2012 kondigde ook een kleine Frieslandbank aan te zullen fuseren met de wat grotere coöperatie in Utrecht, de Rabobank. En wat ik al zei, dat was toch het begin van een nieuwe fase in het bestaan van Stichting Wildse Belangen. Want de sponsorovereenkomst werd al vrij snel daarna opgezegd. En nou, de aanstichter van dat geheel, ja, dat was uiteindelijk natuurlijk die grote corporatie in Utrecht. Maar de boodschapper ervan, iemand waar wij overigens zeer plezierig en ook constructief mee hebben samengewerkt, die meneer is hier wel en dat is Willem Nijboer. Die zullen we straks nog wel even spreken. Om kort te gaan, want het is een heel lang verhaal. Stichting Wildse Belangen en Frieslandbank gingen onderhandelen over de beëindiging van de sponsorovereenkomst. Harm Boestam, juristen onder u, die zal dat aanspreken. Er waren geen bepalingen opgenomen bij het beëindigen van het contract, dus ze moesten onderhandeld worden. Dat hebben we ook gedaan en uiteindelijk zijn daar twee belangrijke resultaten geboekt, vinden wij zelf als Stichting 1. Het eigen vermogen, wat ooit met een toch redelijk gure noordwestenwind richting Leeuwarden was gewaaid, kwam met een hele mooie, zwoele, zuidoostelijke stroming weer terug naar zijn aanval. Het hele eigen vermogen. Dat was natuurlijk geen gekke zaak. En het tweede punt is, de stichting werd in de gelegenheid gesteld om met een deel van dat vermogen ook het pand, waar de voormalige Wildse Bank in was gehuisvest vanaf de jaren 50 van de vorige eeuw, om dat pand in bezit te krijgen. Velen van u kennen het pand ook wel, staat hier verderop aan de Statenweg. Dat was dus uiteindelijk natuurlijk een schitterend resultaat om te behalen. En dat maakte meteen ook dat er een nieuwe fase kwam bij de Stichting Wildse Belangen, want immers niet alleen werd het geld opengemaakt en kregen we de sleutels van het pand, ook werden de statuten van de stichting veranderd en kregen we bestuur er een paar taken bij. En dat zijn niet misselijke taken. De stichting en het bestuur moeten er namelijk voor zorgen dat het kapitaaltje ook gaat renderen. Want met het opbrengsten van het kapitaaltje wordt dan weer inhoud gegeven aan de doelstelling van de stichting en dat is de financiële ondersteuning van goede initiatieven. Kortom, dat valt niet altijd mee. Kijken naar de lage rentestand van de afgelopen jaren. Toch hoeft u geen medelijden te hebben hoor, want het gaat prima. Dus dat was 2014 zitten we er ongeveer. En ja, we zijn in 2019, dus de laatste 5 jaar is het heeft het zich op die manier ontwikkeld. Ja, en dan staan we nu hier, 25 jaar na de oprichting. Op geen enkele wijze vinden wij, heeft het Wildse Belang of het Stichting Wildse Belang aan kracht ingeboet. Sterker nog, wij denken dat het alleen maar sterker en beter is geworden. Ook, zeg maar, en niet meer op kan worden gerekend dat de gemeente Waterhoeken in alle gevallen en in alle instanties het belang van de streek ook zal borgen. Immers, gemeente Waterhoeken is groter, het democratisch proces is van toepassing en er moeten keuzes worden gemaakt door de gemeente. Dus het is ook weer wel enigszins begrijpelijk. Niettemin staat de streek voor grote uitdagingen, denken wij, op velerlei terreinen. De streek, de taal en het Wildse eigene, als we willen dat er levende begrippen blijven, dan moet er wat gebeuren. Dan is alleen beheer en behoud is niet voldoende. Er zullen nieuwe inzichten moeten komen, moderne methodes, om de oude waarden die we allemaal koesteren weer nieuw leven in te blazen en ervoor te zorgen dat op wat langere termijn ook het Wildse Belang, en willen we daar vertrouwen in houden dat dat ook in de toekomst is geborgd, dan zullen er andere initiatieven moeten komen en in lengte van jaren hopen wij dan ook dat dat ook gaat gebeuren, dat er nieuwe initiatieven er ook zullen komen. We gaan daar in het vervolg van deze middag gaan we nog wel wat dieper op in.
Want wat uiteindelijk alle bedrijven van alles heeft ook al gezegd, dat is de bijdrage die we daardoor met z'n allen kunnen en willen leveren aan het verder brengen en het levend houden van het begrip leefbaarheid. Ja, dank u wel Johannes. Ik zonder microfoon, ik denk dat u op mijn rijdt. Ik hier vroeger een wekker, die leeft al een aantal jaren net meer. Die went in de wijn en die zei altijd, ze waren dik als een jongetje weer. En wie weet is die in de wijn. En dan kwam men al eens bij wekker en dan zei ik, hoor jongen, hoortje, zei ik dan. Het kost wat, maar ik krijg er ook wat van. Nou, dat heb je al van de aangezien, denk ik. Ik denk dat dit nog wel eens is, dat wij een heel soort waardering gerust hebben door het verhaal wat ik vertel, complimenten dat ik voor. En hij nooit heeft mooi hoe je hem op tientallen jaren lang je inzet hebben voor het begrip wat je doet. Ik reageer hiervoor van leven in de akker. Ja, ik heb wel helemaal waardering. Dus een prachtig verhaal, we hebben echt van genomen. Dank u wel. Dan mag ik nog even uit het verhaal van Craig, ik ben nog even een liedse nuance vergeten. Ik heb al zo'n, wij hebben een heel mooi boek. Beeldsvervang, het eigenaardige vertrouwen. Daar hebben we dus de hele geschiedenis van de bankenbestuur en ik hoe wij dan ontstingen binnen de Hemelstichting. Maar wat ik vergeten heb gezegd is dat we er nog een PR hebben. En die hebben wij in het gebouw, in het Nijvansje hebben die leven en die binnen nu beschikbaar zijn een jubileum beschikbaar. Dat wordt dan nog even steeds voor de mensen die het boek net hebben, het is nog beschikbaar. Dan moet ik graag erop, want de gebroeders Anker die hebben dus even belangrijk goed zij inzet hebben voor de belevenis in Akker. Nou hier op het beeld hebben wij de nodige mensen die met allerhande inspirerende initiatieven ik werkje om het begrip leefbaarheid. En Stichting Beeldse Belangen die ondersteunt die initiatieven naar wat kan. En dat doen we net met een mooi woorden, maar dat doen we even mooi daar. En misschien om het eventjes te duiden, want we hebben dus even iets van de onlange video hier, wat er nog zo al vanuit de stichting, naar alle initiatieven die op het beeld genomen is. En wij kwamen tot de totaaltelling van haast 12 miljoen euro, wat Stichting Beeldse Belangen beschikbaar stelt het om knap 1000 initiatieven in de laatste 4 jaar. En dat zijn natuurlijk gigantische bedragen. En ja, als ik juist wat er al helemaal realiseer is, ik denk dat we daar heel erg goed kunnen herkennen. En dat laat ik trok in natuurlijk. We hebben het net om de stichting, dat gaat ik niet om het bestuur van de stichting, wij hebben altijd een veromlutste rol. Het gaat altijd om de initiatiefnemers en het gaat om datgene wat realiseerd wordt door die initiatief. En dat bracht dus ik op het idee om dat natuurlijk letterlijk voor te zetten, maar nou in de context van het jubileum 24 jaar om ik nog wat persoonlijks te vertellen. En wij inzien toch dat wij een uitdaging aangaan willen, uitschreeuwen willen, om een initiatiefnemer die nou en in het verleden de streek en de taal en het beeldseigenen altijd al wat goede initiatieven promoot hebben, in het meer in het algemeen en in het bijzonder in het warme. Want het is natuurlijk wel zaak, het beeld bestaat niet meer, maar het warme van het beeld bestaat nog wel. En daar ben wij gerust op onderkennen wat daar gebeurt. En degene die zich daar sterk van mooi zijn, daar hebben we een soort waardering voor. En wij willen graag die uitdaging aangaan om voor de sparring dat er naar leven komt. Hè. Mooie initiatieven, moderne vormen, maar die bijdragen op het thema leven. En het is juist in dat kaart, en dat doen we net maar hun, dat doen we ik maar heel, we hebben besloten om extra middelen, steeds maar jubileummiddelen voor beschikbaar te stellen. En daarom doe ik nou graag, omdat ik
Hoe te dragen, maar initiatiefnemers, hoe ik graag hier hebben naar voren, de vertegenwoordigers van alle verenigingen van dorpsbelang, van plaatselijk belang en eventueel van streekbelang, want ze hebben hier op het beeld alle verschillende namen hebben wij intussen begrepen. En ik wil graag de vertegenwoordiging hebben van de Stichting Wereldse Belangen en graag van alle partijen in je. Stichting Wereldse Belangen. Ja. Alle partijen in je vertegenwoordigen. Mooi, de meeste vrede op naar voren. Zo beter.
Oké, dan geven we naar vrouwen. Ik vind het Ja, fijn. Vast. Het hoeft niet nog een week wel. Nee. We hebben weer dingen voor om over na te denken. Ja, daar komen we vast met een leuke idee, dus hartstikke bedankt. goed, dan hebben we Klaas Jacob. Ja. Ik gefeliciteerd, maar een check. En we hopen dat ik maar leuk en goeie en naar je dingen komen. En u zult verrassen. Ja, zo. Ja, dan. Dit is het Zwitser. Ja, dat is van de stichting Beelse Ooyen. Zo klaar zijn we geleden niet aan ik zie het hier ook met bedrag staan, jongens. Ik zie het leuk. Jij doet het wel. Ik kom misschien, we weten alleen hoe lang die wasbelangen binnen op het beeld. Omdat dat belangrijk is voor alle wassen wat gebeurt. Aan de andere kant, we hebben natuurlijk een oervoermanstichting die heel goed werk verrichten. Die misschien zichzelf op een aantal onderdelen ik nog wel in het u vinden maar toch altijd behoefte heeft aan geld. En de Stichting Beelse Belangen draagt de Stichting Beelse Ooyen een warm hart daartoe. Dat weet je niet meer wel. We hebben vrienden wat sponsort activiteiten van de kant. Maar ja, we willen er toch extra van in, omdat ja, er zit altijd heel veel in. Maar ik altijd van die kant, altijd een eigen initiatieven komt. Die werden iets willen checken. Wij hebben als Stichting Beelse Ooyen heel veel met Beelse Belangen gehad. We hebben altijd hele goede gesprekken. We kunnen ook altijd op een bron gaan als ik dat wil. En wij als Stichting Beelse Ooyen ben van doel om ons we maken in gesprek met de gemeente, we zijn in gesprek met taalcoördinator, we zijn om ons verder aan het ontplooien van hoe wij de Beelse taal, cultuur en historie veel beter deel zetten dan dat we op dit slide doen. We kunnen zelf nog veel uitbreiden. Heel Nederland moet weten wat het beeld wordt en wat het beeld wordt en welke Beelse taal, dat Beelse taal belangrijk is. En ik denk dat hier een heel mooi project voor is. Dus hartelijk dank. We kregen alle bedragen uitreikt. Maar er waren één partij die niet aanwezig waren, inmiddels wel. Dus als je het goed vindt, gaan we dat sowieso nog even doen. Dat voor streekbelang, voor de wedstrijd ook hun check krijgen. En dan is het mogelijk dat we nog even die foto over doen dat alle partijen bij op komen te staan. Mag ik even tegenwoordig van Westhoek en naar voren roepen? Ja, die praat op 4 beelden Engels door. Ja. Dat zijn Jan. Die trekt hem maar weer uit. Stichting Beelse Belangen zit hier nog hier. En wij voelen de plaatsvereniging van plaatsbelangen en van Belangen Westbelangen aan die vereniging en leuk naar in het wat bijdraagt om het brengen aan leefbaarheid en welzijn. En dat komt net alleen in de Burgerland, maar niet mooi beeld. Daarom hebben wij een vereniging van de geleden toch dat wij in totaal €400.000 beschikbaar stellen voor de vereniging van plaatselijk belang en voor de Stichting Beelse Ooyen. Nou, jullie denken het best, maar wij hebben nog één hoer. Je krijgt zelf iemand om de hoofd, maar die wil ik graag in de grond. En wij hebben altijd een goed voorstel, een rondkomen en daar moet je dan als check daadwerkelijk zilver. Ja. Dus veel succes in de les. En dit is verrassen wanneer zeg maar een mooi sprak over Van de
Ik wist het inderdaad niet. Ja, ik zou zeggen, ik zie wel graag kant, dat geldt. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, hier bent dus nou een ding van dat ik ga over naar een ander feestelijk moment. Dat is namelijk de heropening van Harenstraat 3, of dat wij noemen, VH3 inmiddels. Wij waren, dat had ik hem al verteld, ooit beland in het oude Frieslandbank, Beeldse Bank kantoor als stichting. We hadden een mooie bestuurskamer. Maar onze huurder die ging de zaken ook goed en die had steeds meer ruimte nodig. Dus na eerst wat voorzichtige verzoekjes worden het steeds meer dwingender van ik heb echt wel die ruimte nodig. Nou ja, wij vonden het mooi dat de zaken goed doen. Dus toen moesten wij ook bedenken van wat willen wij nou als bestuur. Het was duidelijk dat we daar weg moesten. Dus toen kwamen wij in contact met Koen Meijer, die had hier het gebouw hiernaast, we hebben straks hier lopen. En die had al wat ruimte open, dus eerst waren wij huurder en toen Koen het gebouw te koop zette, toen worden we vrij snel koper. En het mooie is, het bleek dus een heel mooi gebouw geweest, maar ook een plek met historie, zeker voor onze stichting. Want vroeger stond er een Griet en Nijhuis en later nou direct de voorloper van de Beeldse Bank, met waar je dan goed voorkomen bent, ontstaan wezen. Dus de plek heeft iets. En daarnaast, het gebouw herbergt ook heel veel mooie dingen. De familie Tolsma, die straks al voorkomt, heeft dat ooit gezet als een woonhuis met een winkel, een horlogerie aanvankelijk. Vervolgens wordt het elektronica en daarna namen IBM het over en werd het een bankgebouw. En weer later kwam Koen Meijer erin als advocaat. Het leuke is dat ze al jaar wel zo'n beetje wat sporen nalaten in het gebouw en wij hebben geprobeerd om die ook in stand te houden. Zo staat er van de familie Tolsma nog een oude werkbank, die zat er al in, die hebben we opgeknapt en die staat er nou heel prominent weer in. Hij is overigens opgeknapt door Ruud Tarema, dat ik toch even short heb, die heeft echt prachtig werk geleverd. Er staat nog een mooie oude kluis in van ABN. Eerlijk zat er wel een beetje een economisch motief ook achter, want we zouden maar eerst ook door, althans proberen dan, dat was toch wel redelijk kostbaar, dus we dan laten maar zitten. En nou die denken zitten en van nou, het is ook wel meer waarde ook. Ja, en eerlijk gezegd, wij hebben wel een beetje het vermoeden dat de geest van Koen Meijer ook nog wel een beetje door het pand zoekt. Dus we hebben allemaal nog wat met het pand. Nou, we hebben het pand helemaal opgeknapt. Van buiten hebben we de bouwtekening die we vonden in 1929 als leidraad. Dus de oude lijn zitten er helemaal in. Dat waren niet zo de slagstoot, want er zit het compleet naar je voorgevel voor. Er zitten andere voorzieningen. En van binnen ja, kun je het weer helemaal weginvullen met de eigenlijke eisen en normen en waarden die een huidig kantoorpand hebben. Maar we hebben ook geprobeerd dus om het karakter van het pand te behouden. Nou, het mooie is, door dit soort omstandigheden kom je soms ook weer mooie contacten tegen. En zo waren we dus toen wij erachter kwamen dat de familie Tolsma nooit zette. En we wisten dat er nog nabestaan, vervolggeslachten in Emmeloord huizen moesten. En via dat bedrijf, wat nou heel groot geworden is, kwamen wij in contact met de familie Tolsma. En we gingen eerst, ja, die probeerden toch eens even contact te leggen. Dus ik zei, ja, binnen nog Tolsma's in dit bedrijf. Nou, die waren er niet meer. Ik zei, nou, kan ik ook in contact komen? Nou, dat wisten ze niet. Ze nou, wij geven jouw naam en je telefoonnummer wel door en als ze geïnteresseerd binnen, dan nemen ze contact met jou. Dat duurde nog 1 uur en toen had ik Kees Tolsma bij. Nou, dan beter kan je niet treffen, toch? En ik moet ook zeggen, de contacten waren ook heel vriendelijk en het wordt steeds makkelijker. Dus eerst had ik van, wil je ook komen als familie? Nou, dat wouden ze wel. Ze dan, wil je het ook eventueel heropen? Dat wouden ze ook wel. En dan blijft ze nog, kun je me ook even wat vertellen over dit pand? En overal zeggen ze ja, dus ik ben heel blij dat ze hier al binnen en ons even metnemen in het verhaal van het pand en van hun familie. Dan daarna gaan we met z'n allen, tenminste dat kind, het is niet verplicht, gaan we naar de andere kant en dan wordt het heropend. Daar ben ik geen toespraken meer bij. Dan doen we een keer het pand doorlopen, ook dat hoeft niet. Wij zullen proberen dat een beetje te reguleren, want we zijn niet met 100 man en 100 man in het pand tegelijkertijd, dat gaat niet lukken. Dus als je denkt van dit is vol, dan geef je hem vast nog de kans om al daarna te gaan. En nou, hier is dan
en informeel samen zijn. Dus wat Kerk al een beetje start was, dat zetten we nog even voort. Ik wil sowieso bedanken voor je aanwezigheid vandaag. En ik wil ook wat andere mensen nog even bedanken. En dan begin ik met de muziek. Hendrik Elix en Jaap Hilarius. Het thema waren een beetje familie. Nou, ze hebben ook nog een beetje familie. Niet helemaal rechtstreeks met de liefde. En het leuke is, ze hebben ook nog wat gemeenschappelijke kwaliteit. Want ze zijn beide buitengewoon multigetalenteerd. Zoals Jaap naast een benadigd zanger en pianist. Ook een dichter en schrijver. En ik weet dat hij een heel mooi project bestaat heeft voor volgend jaar. En Hendrik is een virtuoos op slagwerk, dat kan ik niet aan zo zeggen. En hij is ook nog eens flink aan de weg naar het als kunstenaar. En dat kun je ook in ons naar je pand zien, want daar hangt je een groot aantal nieuwe kunstwerken in Delmoorn. Dus wij hebben een speciale aanbieding met onze boek. En ik heb niet verteld aan Hendrik, daar staat ook iets met korting doorstellen. Dat ga ik dat geven. Maar dat moet je ook Hendrik stemmen, dat is weer wel vertrouwd. En dan is er nog een vrouw die dat is ook een vrouw van de achtergrond. Maar voor ons onmisbaar bleef wel. Want sommige mensen op de achtergrond die zorgen ervoor dat andere mensen op de voorgrond optimaal presteren kunnen. En wij hebben 4 jaar lang het plezier gehad dat wij Nelsie Koopmans in onze geleden hadden. We waren destijds secretaris. Dus die andere 2 feesten, dan waren het duidelijk wereldzaamheid. En nu kwam dit feest op ons pad. Zo ja, eigenlijk zouden we toch wel weer even zo'n persoon hebben. Want Nelsie kan heel strak realiseren en wat misschien nog wel belangrijker is, ze kan ook sprekers zoals Owen en mij in de strengen houden, dat wij niet te veel uit de tijd lopen. Dus ik zou je heel graag vragen willen om dingen even te combineren. Een applaus voor de muziek en een applaus voor Nelsie Koopmans. Wel, beste mensen, ik zal proberen om het in beeld te doen. We zijn al 50 jaar niet meer in zijn tanden gekomen. Sorry. Ik heb hier tussen, want je moet even in de microfoon. Ja. Ik is schuldig. Nou, ik zal het proberen. Nee, het klopt. Dat klopt. Nou, ik begin. Oké, ik begin. En ja, de broeder zaken die krijgen al een beetje verteld, maar wij zijn toevallig ook 2 dingen. En bij ons zit ook een kwartier tussen. Dus dat schiet met 2 dingen wel vaker te gebeuren. Kees die vertelt dat van de bouw van de winkel. Hier. Ali vertelt dat van 1960 en ik zal proberen om te vertellen hoe het allemaal gaan is in de loop van het jaar. Mijn oude paken, het opzat in Beeldse Oorlog, want ik wist niet dat het oude paken dat overgrootvader was. Dus ik het opzat. Die woonde in België. Die heette Sjoerd Stolsma, Sjoerd Oude Stolsma. En die werd getrouwd met Eeltske Schat uit zijn taal. Ze hadden 3 jongens en een meisje. En ze hadden een winkel. Ze hadden, zoals wij de familie het altijd, de winkel van Sinkel. Ze hadden eigenlijk alles te kopen. Sigaren, sigaretten, klokken, barometers, horloges, muziekinstrumenten had hij ook gedaan, hij speelde zelf piano en viool. Hij ging ook nog met cabaretiers, Friesland deur. En hij was dorpsomroeper. En hij had denken dat hij daar genoeg aan verdienen kon, dat was niet zo. Dus hij werkte in Belgium bij Bontekoe, die had een olieslagerij. En daar maakte hij de ketens schoon. Leuk om te vertellen misschien, dat is dat ik gelezen dat 24 november wordt herdacht dat dominee Nieuwenhuis 100 jaar geleden overleden is. Hij was een fervent aanhanger daarvan. En bij Bontekoe, daar had hij al heel veel werk en Bontekoe zei op een gegeven moment, op vrijdag, tegen zijn personeel, jongens, ik kan de toeslagen die je hem altijd krijgt niet meer betalen, dus van een nieuwe week krijg je die toeslagen. En de week erop kreeg hij zijn loonputje. Hij keek erin, hij telde het geld na. Hij zei, Bontekoe, meneer Bontekoe, ik heb niet genoeg. Toen zei Bontekoe, nee, dat heb ik vorige week al verteld. Je krijgt niet meer. En als je dat niet aanstaat, dan moet je maar aan die weer komen. En toen zei Paken Sjoerd,
Dan kon ik ook niet meer, en hier ga je mij loon, ik hoef ook niet meer. Toen kon hij alle tijd besteden aan de winkel, en dat deed hij ook. En daardoor begon die winkel in Belgium ook te floreren. En hij had een dochter en een zoon die graag in de winkel wilden. En de dochter ging in Belgium in de winkel, en de zoon die ging naar Sint-Anne. Die kwam hier aan het noorden-eind, hier dat vroeger. Tegenwoordig hier de lopen staat alles weg en het is het bankweg nou Sibrouwer. Vroeger woonde er Skat, een gepensioneerde boer. En wat ze in Belgium deden, gingen hier ook doen. Ze gingen gasverlichting doen, ze gingen klokken en horloges doen. Maar vanuit die gasverlichting, wat Paken deed, dat we jongen bij Paken Piet, weet ik nou noem ben, en die toch een bandbouw deed, kwam automatisch het elektrisch, want de gasverlichting in Vorden kwam elektrisch voor de dus hij moest ook in het elektrisch aangaan. En vanuit dat verhaal kwam de radio's. En vroeger kon je die radio's kopen, die moest je bouwen. Dus hij bouwde zelf radio's. Hij kreeg van Philips een onderdeel, hij kreeg van andere mensen een onderdeel. En op een gegeven moment kwam een van de beide mannen van Philips, dus Fred of die andere, dat weet ik niet, maar de beide grondleggers van Philips, een van de twee, die kwam voorbij en die zei, Tolsma, als jou onze radio's verkopen gaan, dan krijg je alleen vertoningsrecht voor Sint-Anne en dan moet je zelf niet meer radio's te bouwen. Nou, dat leek Paken wel wat, want Paken had ook wel andere dingen die hij graag deed, dus die deed dat. En toen kwam eigenlijk precies hetzelfde wat met Siinhooi gebeurde. Een jaar of 3-4 later, een concurrent hier in Sint-Anne, die Hito Hooghuis, die kreeg ook de vertegenwoordiging van Philips. En toen zei hij, Philips komt er bij mij nooit meer in. Totdat we Slak het overnam. En die liet Philips er wel weer in. Nou, dan ben je ongeveer op het punt dat het gebouwd wordt, naar je winkel. En een van de bijzondere dingen aan die winkel is, doorgaan op die radio. Het eerste radio die kwam aan wie dat distributiesysteem, een paar keer daar. Dat distributiesysteem regelen. Dus die leert een extra beton, plaat, achter de huis bouwen. Die leert de kap van het huis extra verslaan, dat er een stengel op komt. En dus in de betonplaat die waren voor de aggregaat. Dat moest natuurlijk altijd werken. Nou, en dan is deze ombeurt. Nou, Paken kreeg uiteindelijk die distributie niet, die ging naar de PDT toe, maar hij had dus wel het huis. En ik sla even een stukje over, nog wel even moeten vertellen dat er aan de Noorderdiepte zijn 3 jongens geboren, Auke, Jarig en Ronke. En onze oom Ronke, die waren architect. In 1954 had ons huid en ons mem het huis kocht. Met de winkel natuurlijk, van Paken Piet. Die wouden in de eerste leven niet, maar het is toch gebeurd. En in 1955 is dat huis verbouwd. Oom Ronke was architect en die had alles getekend, ook de inrichting helemaal. En toen nadat het opend was, toen schreef de Beeldse Post van een zeer modern gebouw, een moderne winkel, een aanwinst voor het dorp. En dat was ook zo. Er stond nog bij, er is 1 etalage niet veranderd, want er bleef 1 etalage over. En dat waren de zilver- en goud etalage. Die zat links van de ingang. Ja, die is al voordek te zien. Dus hij is er niet bleef. Van oude tijd dat het verbouwd is, hebben ons huid en ons mem en ons Paken een werkverdeling gemaakt. Ons huid ging televisies verkopen, wasmachines verkopen, waar veel op paard. Hij had een installatiebedrijf, daar moest hij ook het een en ander doen. Ons mem deed de rest van de winkel. En Paken die zat boven de uurwerkplaats, want de uurwerkwerkplaats die waren boven. Ons huid die zei toen al, en had je een advertentie zoeken van 4,55 en dan zie je het op staan. Hij zei, wij moeten ons onderscheiden van de staat, want als we dat niet doen, dan vliegt iedereen naar de staat. En dan verkopen wij niks meer. Dus hij had onder de advertentie staan, Tolsma Sint-Anne-parochie, de zaak die ook na de koop 100% service biedt. Dat hebben wij ook aan Hutsie gehouden in Emmeloord, maar daar hebben wij wel met stop. Dat betekende nogal wat. Kun je nou niet meer voorstellen, maar als er een televisiesteen was,
De ene zei erheen, kregen de mensen namelijk televisie en de andere ging met, want ze moesten wel televisie kijken. Dat gebeurt ook met strikkiezers, met theelichtjes, met scheerapparaten. Dus toen ons hart hier stopte, toen hadden wij meer reparatiespul liggen dan hij, want de mensen dachten het niet waarom. Paken Piet had boven de werkplaats, en Piet en ik waren er ook al vaak. In ons Paken, toen praat je natuurlijk in 1929, 1930 praat je nog niet over duurzaamheid, daar hadden we nog nooit van gehoord. Maar een horlogewerkplaats, die moet de huid op noorden hebben. Dan hebben ze constant licht, niet last van de zon, en nou, dat is natuurlijk veel beter. Een Paken die had een werkplaats en er stond ook een gaskachel. Maar het waren natuurlijk sterren beschouwd werden, dus al heel gauw kwamen dubbele ruiten in. Niet echt de dubbele, maar voorzitter. Buurvrouw Tiesnitz die woonde naast ons. En dan 1 keer per jaar kwam buurvrouw Tiesnitz met ons mem, de huishemel, dat deden ze toen nog ieder jaar. En dan maakten ze de boel schoon. En dan zei Paken de andere dag, ik heb weer een bunkje. Piet en ik sliepen naast de horlogemakerswerkplaats. En dat kan je ineens zich misschien voorstellen, maar het is een enorme herrie. Dat is trouwens hartstikke gezellig, hoor, zo is het niet. Maar dat tikt de hele nacht deur. En het slaat ook de hele nacht deur en er gaat ook wel eens een wekker op. En deze klok hier, die zal nou nachts wel niet meer slaan, want dat mag niet meer volgens mij, maar die sloeg gewoon nacht. En wij sliepen er wel doorheen. Het waren neumans, dat waren dus niet duurzaam, waar gewoon hout en je kon er dwars doorheen zien. Paken die kwam ieder oven, woonde toen ergens op het Oostend in de buurt van Hoestra, kwam Paken aanlopen en dan het eerste wat hij deed, dat waren controleren de uurwerk moet leren. Hij vergat er al die dingen en dat waren onder in de kamer. Er stond ook een klok en Piet en ik zaten op die aanles. We moesten ieder oven voor school en iedere keer na school moesten wij even een kwartier oefenen. En dan hadden we de pest aan. Dus als wij over zonder kwamen, degene die het eerst spelen moest, die deed de klok 10 minuten vooruit. En dan kwam ons mem, en die zei dat ik dan eerst was, dan zei de Kees, kom maar spelen je tot. Ons mem was Fries, dus die praat altijd Fries. Tot 8:15. Nou, 10 minuten speelde, dan ging de klok die ging met 8:15, 5 minuten overslaan en Piet die deed na 10 minuten ook nog een keer. Dat heeft ze nooit weten. En ik zei nou wel dat wij altijd door die klok nog heen sliep, maar één ding sliep me nooit erin, als er een koekoeksrok zat. Want die zei iedere half uur koekoek, koekoek, koekoek en elke keer klapte die deur open. En nou ben ik de eerste horlogemaker van de familie. Ik heb overigens nooit in de praktijk gebracht, want ik kwam in de zaak in Emmeloord en dat vond ik veel beter. Maar je me raden vast al wat mijn eerste klok was die ik repareren moest. Een koekoeksrok. Ja. We kregen steeds meer installatiewerk. En toen is het laatste stik erbij gebouwd, bij het pand. Ik denk dat het toen een grote garage was. Maar dat was voor ons een grote werkplaats. Johannes die zei, ik kreeg pansje. Toen dacht ik, pansje, verdorie, het was een heel groot pand. Maar later heb ik wel wat verbeterd toen zei het pand. Maar dan zei ik, wij moeten er een werkplaats bij. Dat is in 57 gebeurd. Piet en ik moesten de zolder timmeren, de broeders Posma die bouwden dat en wij mochten ook timmeren. Toen waren we een jaar of 10, 11. En het was volgens mij krek klaar, nog niet in de brug. En toen waren er een voetbalwedstrijd, dus jammer dat de Jankers nou voortbinnen. Voetbalwedstrijd tussen Nederland en Oostenrijk. En dat deed Abe met. Ja, en dat moest je natuurlijk kijken. Dus er kwam een buurman, of weet ik veel wat, die kwam bij ons uit, die zei, Rauke, er is vanavond voetbal, dan kunnen wij dat ook zien. Ja, dat ken wel. Maar dat gaat natuurlijk als een lopend vuurtje. Dus dan zei hij daar bestuurs en die zei op een gegeven moment van, er komen vanavond 25 man. Ja, wij maken die heen, zei het met. Nou, zei ze, dat doen we wel in de werkplaats. Dus hij naar de oude Lodewijk, om weer alle kistjes, naar de broeders Posma om wat planken. En daar zat, nou ja, zo'n Jimmy zit ongeveer, alleen een beetje minder. Abe heeft ook nog gescoord. Dat heb ik in ieder geval gehoord. Want de verslaggever, de luurt was goed. Maar we hadden zo'n beeld. En daar zaten we met 30 man voor. Dus daar zaten we er helemaal niks van.
Begin van de 60e jaren, dan moet ik even goed nadenken, kwam het pand op Eland, ja, dat zit daar, ja. Het pand op Eland laatste te koop. Ik wist toen trouwens nog nooit dat het van Hareskerk waren, het waren altijd de Nederlandse hervormde kerk, maar dat pand dat kwam te koop. En ik ken hier niet veel, dus die kocht het pand. En dat is toen verbouwd, naar je vloer erin, kantoren erin, dat konden we in ieder geval vooruit. Dus ons huis had ondertussen een paar patenten op weerraadbewaringsgebied en nog wat andere dingen. Ja, en toen kwam er weer een moment dat hij zei, ik moet uitbreiden. Nou, dat gaat alles vertellen. Ja, het valt niet met 2 van die broers. Maar goed, we binnen nou aanland bij de 60 jaren, dat zei Kees al. En ons men was druk in de winkel en Hart werkte natuurlijk in het gebouw. En al gauw waren het gebouw te klein en er moest uitbreid worden. Nou, daar moet je een vergunning voor hebben, dus daar komen ze voor naar de gemeente. Maar ja, die vergunning dat duurde maar en dat duurde maar. Die kwam maar niet op tafel. En op een goede dag kwam Jan Stienstra, de timmerman, die zei, Auke, ik heb de piketpaal hier al sloegen en ik wil volgende week aan het bouwen. Nou, zei dat zo uit. Dan moet we maar gauw eens naar de gemeente. Dus hij naar de gemeente en het hoge woord kwam er een maand wachten uit. Die vergunning die kwam niet. Want het waren naar je woorden in Sint-Anne, we wilden dingebouwen meer hebben en in de industrie in het dorp, dat moest naar het industrieterrein. En het waren ook wel wat dat ze vertrouwden ons eigenlijk niet zo, want ze dachten straks wordt het hoogbouw. En dan komt er met neonette Stolzma op te staan. Ja, en als je dan van de Van Harenstraat kijkt, dan staat er de Stolzma boven de Nederlandse Hervormde kerk. Nou, dat kon natuurlijk niet. Ja. Maar goed, ons huis was woest. Want het had heel lang geduurd. Het kwam er niet omdat het niet mocht. En daar had hij wel begrip voor. Het kwam er ook meer om dat de gemeente zo lang werk had. Dus avonds werd er gebeld met broer Romke en die werkte in Emmeloord. En ons omke zei van, ja die werkte in Emmeloord bij de gemeente, bij publieke werken. Die zei, wees wat, ik maak een afspraak hier met mijn collega's van publieke werken en met de burgemeester en we kijken als het hier niet uitbreiding is. Nou, en in Emmeloord waar de bouwvergunning heel snel regelt. Dus Auke zei, wij gaan naar Emmeloord. Dat was prima, maar ons men waren voorzichtig. Dus ze zeiden, we houden de winkel nog even aan. En als het dan misgaat in Emmeloord, dan kun je altijd nog weer waarom naar de winkel. Maar goed. Voor die bouwerij in Emmeloord had hij centen nodig en hij had nog nooit centen geleend. Dus waar ga je dan naartoe? De Beeldse Bank. Nou, ik heb het al zien op het scherm en ik heb het al zien in het boek. Daar staat op het eigenaardige vertrouwen van de Beeldse Bank. Nou, dat was hier ook wel zo. Want de Beeldse Bank zei, Auke, wij zijn er helemaal niet voor. Als je naar Emmeloord gaat, dan moest je gewoon in de Sint-Anne-plie. Dan was het helemaal niet voor. En Sint kist ook wel naar fluiten, die krijgt je niet. Ja, dus dat waren eigenlijk, het is nou eigenlijk zo komisch dat nou met de reserves van de Beeldse Bank ons huis zo mooi maken. Ja. Dus het is maar goed dat de heren, zowel van de Beeldse Bank als het uit het niet weten, want dan waar niet goed komt, denk ik. Nou, eerst waren het dus heen en weer reizen, van Emmeloord naar Sint-Anne en van Sint-Anne naar Emmeloord en die winkel die waren er. En nou, ons huis moest altijd de reparaties doen, dus je snapt wel dat dat wel voor spanning gaf, want ons men beloofde dan is het klaar en ons huis had er geen tijd voor, dat was alle jaar, nou dat kon niet echt heel geweldig met die twee. En er veranderde ook van alles, de mensen kwamen echt naar Nuut om de dingen te kopen en die kwamen dan met reparaties naar Sint-Anne, naar ons winkel, dus ja, daar waren het ook niet echt meer zinnen in te verdienen. En de verzekering die kwam langs, want inbrekersgilde die kwam ook op het platteland, dus er werden steeds strengere eisen gesteld aan de verzekering voor de aanpassingen van het huis. En niet een van de kinders wilde de winkel hebben. Dus toen hebben we in 1969 besloten om de winkel te sluiten, uitverkoop had. En toen ben we met z'n allen naar Emmeloord vertrokken. Nou, dat was prima. Totdat ons huis is overleden, is die altijd beeldspraken bleven. Dat waren echt onvoorstelbaar. En toen ik pas in Emmeloord woonde,
Dat is wel aardig om te vertellen, want toen praten die ook Beels. En dan kregen we wel eens Hollandse visite natuurlijk. En die kwam dan binnen en zei van, nou, val me del. Nou, die mensen die snappen dat niet, dus we moesten eigenlijk even recht praten. Maar goed, hij heeft hem altijd heel goed redden kennen met Beels in Emmeloord, maar ook over de hele wereld, zeg maar. Want hij was nergens bang voor. Nou, dat is in vogelvlucht dus de geschiedenis van onze familie en wat van het huis. En wij vinden het heel leuk dat wij vandaag hier uitnodigd binnen. We vinden het ook prachtig dat het huis zo mooi warm is. En dank daarvoor. En wij wensen je heel veel succes met het behouden van de leefbaar niet in het beeld. Dank u. Dus wij willen graag de familie Talsma verzoeken om met ons mee te gaan en hier wordt graag ook om de handeling te verrichten bij de pand officieel heropenen. Ja. Nee, kennen we niet meer. Je wil iemand achteruit, ja? Ik wil iemand achteruit. Ja? Nou, dat viel ons nog niks hoor. Had je meer even hinnen zeggen? Ja, dat was niks hoor. Nee, dat ging wel goed hoor. Ja. Mooi mensen. Welkom in het naaienpand. Ja. Dat zou best kennen, ja. Dat dingen in de huis, die hier.